Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Brandbier. Klasjeneren, een goed gesprek met Limburgse dialectartiesten. Vandaag René en Lutgard Scheres uit Kapel, gewet wel Panningen. De vastelovend is er met de paplepel ingegeven. Vooral doordat René in 2002 prins wordt van de Kuus uit Kapel en er samen gezongen moest worden. Sinds 2009 zijn we er met grote regelmaat in de LVK-finale als de Breurkes. Ja, ik denk dat onze sound is. Bij de meeste mensen zien toch wel de stemmen. Ja. We zingen altijd tweestemmig. Ja. Dat moet er gewoon in. En ik denk dat dat echt de Breurkes sound is. Ja. Waar de stemmen naar voren komen. Want we moeten, dat is ons sterkste punt, denk ik. En dat moesten dan nog naar voren halen. Wat in het chillen, het is vast te loven. Hey, zit me maar lek, hey, zusse trek, niks is te doen. Wat in het chillen, het is vast te loven. Hey, kijk non-stop, het gaast erop, weer hoor je vol. In tijd van de vastelovend, zien we elkaar heel veel. Dan zien we elkaar meug en dan zien we elkaar een tijdje niet. Ja. Nee, maar we komen heel veel bij ons ouders, want die leven nog allebei. Ja. En heel belangrijk dagen en daar zien we elkaar veel. En, ja, heel echt. Dat hebben we ook niet, wat is het, 17 jaar geleden kunnen denken dat we uiteindelijk nog eens als muzikaal duo door Limburg zouden toeren. Ik heb dat altijd gezongen bij de Elders Hofzangers. En dat was toen in de tijd, was dat in de regio, was dat mega populair. Ja. Nee, dat was een zanggroep van een man of 13, 14. Maar die trooien veel op. Ja. En toen hebben we dat een beetje van mij gekregen. En onze man had ook altijd gezongen. En die ging altijd op stap. That's the way, I like it. That's the way, I like it. That's the way, I like it. Nog een heel aantal jaren in de Towerband gezongen. Toch wel toen in die tijd een begrip in de regio. Dat heb ik 9 jaar gedaan. En toen zien we op een gegeven moment nadat hij daar prins was bij de Kuus uit Kapel, 2002, kwam hij wel eens het podium op. En toen zongen we s'avonds dan een liedje van het volkslied van Panningen, Kapel, Kapel. Ja. Toen heeft hij dat kennen we al, we kregen het reacties. Ja. En de jaar daarna deden we mee met de liedjes middag. En dan wonnen we daar. De geest gaat van mij. Wil de get vertellen, luister nou maar eens. Doe eens gaat van mij, ja nog meer als dat ze dings. Het is niet dat meentje waar in de staat. Ja, doe. Ja, dit. Doe eens toch het van mij. Ja, zo ging het. In Kapel zijn de gebroeders Scheres op dit moment wereldberoemd. Want ze vertegenwoordigen het dorp deze avond in de finale van het LVK. Hier zijn de Breurkes. Wel vergeten, want LVK was toen in dit tijd, vonden we dat nog wel heel erg onbereikbaar voor ons. Dus dat was toch wel... Met ons papieren huidjes op de kop. Dat was toch een hele happening, ja. Stonden we door, ja. En geleden. En de boetezitting, dat zit er allemaal wel... Dat zijn die prachtige podia's. Ja. En dat willen wij, en als ik naar mezelf ook als vastelovensvierder, vind ik dat het mooiste om te staan. Als ik in Vendel op de zoepkool sta, dan krijg ik kippenvel. Als ik op dat podium sta, dan krijg ik echt kippenvel nog steeds. In? In Venlo, de zoepkool. Dat is echt net wat anders. Vendel. In? Venlo? Godsamme. Zing lekker samen heen. Vul ik mee, laat het hier in Limburg zingt zo neer. Kalder op volle kracht, dag en nacht, zing ik door de vastelovend heen. Als
500 man staan en stonden 499 te genieten. De ene die niet beweegt, die zie ik. En toen denk ik, wacht even, doen we het ook een bewegen. Ja, dat is iets... Want alle lang verwachte druimen komen goed. Doe niks de lach weer op mijn stoel. Als ze niks zoeken, zegt dan dat ik in de wolken ben. Schollend zunken op de schat van mij. Als ze niks zoeken, zegt dan dat ik in de wolken ben. Wat voor luiken ben ik toch niet weg. Maar dat is nog steeds goed. Dat is een nummer waar we overal nog kunnen zingen. En dit is ook een heerlijk nummer. Dat is ook een nummer wat nog steeds hoeveel aangevraagd werd als we ergens komen. En ik denk ook vanaf 2013 dat mensen als in de rest van Midden en Limburg daar ook wel dat vanaf die tijd eigenlijk een beetje het bekenderen, maar dat we daardoor wat meer optredens door heel Limburg kregen. Zo samen leven en alles geven. Binnen de wolken, alleen door dit. Binnen de wolken, alleen door dit. Het werd ook steeds commerciëler. En ik merk dat ik me toch wel eens af en toe op erger dat ik denk van... Ik denk gewoon dat ze mij mos in bepaalde dingen. Hè? Want tegenwoordig, in de clip heb je eigenlijk toch wel een beetje een hoop energie ingestoken. Hè? En dan met de hoeveel mensen zeggen van, hebben ze de clip van gezien? Of hebben ze de clip... En dan pas het liedje. Dus ik heb toch het idee dat dat... Het is ook logisch, want tegenwoordig... social media speelt toch een hele grote rol. Mag in het chillen, is vast te loven. Hey, in Saint-Tropez, we hebben joeks als medicijn. En dus is ook gewoon dat het wel belangrijk is. Ik denk dat het ook voor veel artiesten in de LVK wel, als je veel optreedt, is een LVK heel belangrijk. Want dat is gewoon, als je een paar jaar niet meer bij de LVK bent, denk ik ook dat ze wat minder in beeld komt. Kom nou en heuk maar in, van de kubies goede stad. Was alle kroeken samen pleinen samen plat. Kom nou en heuk maar in, schonkelijk goede not. Maar dus is het nou langzaam dat er steeds meer nieuwe gezichten op het podium komen. Hè? Dat is ook wel heel belangrijk, vind ik. Ja. En dan weet je het al weer. Ja? Ja. Oh, Dat valt er af wel mee. Ik zou niet zeggen dat we al de 5 trofeeën hebben eigenlijk op zich. Huur wie fijn, duizend stemmen klinken heen wie ein. Ik ken dat wel gevoelig. Jij zijn meer eens mee. Kleier, wat we aandoen. Of wat bedoel ze? Bedoel ze dat? Ja, dat, ja. Ja. Dat heb ze een baard, wat langer laten staan. Ja, maar door een gegeven moment zei iemand tegen mij, de lieks op gebouwd plop. Ja, dan gaat dat er vanuit. Echt hoor? Trek ze zich dat aan? Ja, Ja, Dat trekt hij zich aan, ja. Als ze gaat zeggen, dan is het meestal dan is het een baard. Dus dan gaat er wat dunner. Dan heb ik gewoon wat bijgetrimd. Nou gaan we zoepen. Ja, zeker. Zoepen en zingen. En zingen. Wat kan het chillen, toch? Ja, zo is het. Nou, dan zetten we anders een klein stuk scheel. Wat kan het chillen? Het is vast te lovend, hey. Schiet mij maar lek, hey, zusse drek, niks is te dol. Het is gewoon natuurlijk fantastisch als ze in de finale komt, maar dat is geen hoofdmoot, zeg maar. We willen wel nog een keer winnen, dat zei er Ja, we willen wel een keer winnen. Waarom? Maar ja, weet ik niet. Ik heb toch wel een keer zoiets van, nou ja, ik zou wel eens een keer gewoon ergens een keer in die top 3, top 4 willen komen. Gewoon, waarom weet ik niet. Het is toch wel iets, ik vind het wel iets speciaals. Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Brandbier.